Hallo, Daddy. Hallo, Judy. Kom je een vriendje en ju? Wel, Jamie een aardig. Het drie. En wil je een Jeshel? 1, ja, 3, toshi. 3. Race 3 gasig. Nakshina hallo. Hanik is een tres aatje. Agus hushin baun oe. 3. Gebeurt Peuve heeft trianten. Smaak gewil je wou. 3. Kunt uit de harken. 1, ja, 3. 3. Shell de noord en touw me shalloomse. Aum B. Bars lummelaan B. Ha 3 rutten je. Skien voor Spaan. Hun, ik ga het 3. 3 mukken bikken. Egal kupetie. 3. 3. 3. Bashit kan je nach ro. Oh, pak het je af.